Maar het ankel van Tju de Paula is het na 4 weken weer goed. En dus begint Ares het duel met een volslijn fitte selectie. Ares is in die eerste helft een ietsje beter, benamen Jos Poels. Hier is mijn 3 punten op dreef. Maar Zwolle is mijn man als Smit, Novak en deze Daryl Webb van de 3 puntslijnen liep wel scherp en kind aardig bijbleven. Maar Ares boekelt zo nou en dan. Het zit al hier krekt net mooi en een soort bal ging dan ik krekt net in. Zoals deze 3 punten van Holkom. Maar aan de orenkant bij Zwolle zit het dan krekt wel mooi. Deze bal, kinderreising onder de lijn, maar dan gaat hij vol Novak. En de rest dan is dan 34-34. En dan krijgen we de laatste fase van de pauze. Deze gaat er net in. Hier is de buzzer al, dus deze telt net. Maar omdat hij zo mooi is, doet hem toch even Sjen. Novak. Schitterend, maar de punten tellen net. Coach Erik Braal nog net Hielendal tevreden over het spul van zijn ploeg. Maar de derde periode begint het dan te rinnen bij Ares. Dit is Whit Holkomp en dan komt hij een beetje gelukkig bij Greco. En met een dunk maakt hij de score. Ares bloedt dan lang hingen op een vastsprong van 10 punten. En het mag vanzelf die Sontje punt pakken. Maar 10 punten en Zwolle begint wat zenuwachtig te worden. Begint bal te missen. Ares had dan vanzelfs haast en dus deze Helioep. Fantastisch, van een geweldige afstand. De bal van Holkom op deze Greco. En dus de score. Het got van 14 punten dan. Sontje punten, maar dat dus wijze. Holkom hier naar binnen daar. 14 punten, wordt het 16? Ja, dat wordt het. Maar nog 29 seconden te keer wordt het heel tijd spannender. 2 vrijworpen dan van Zwolle. De maat eens in je mis. De eerste git mis. Van Hulzenbos. De tweede. Die gaat er dan vol in. Nog 30 seconden te gaan en de time-out. Onverrekend toch coach Erik Braal. Alles op scherp zetten nou vanzelfs. Want oh, wat is het spannend. 2 punten verschil maar. Ares had dus om 2 punten nou genoeg om een verlenging aan te dwingen. 30 seconden binnen nog te gaan. Balbezit van Ares. Hier, Mike Michaels. Zie ik het? De leader van de ploeg. Holkom. Naar Givits. Moeilijke paas. Maar nog die balbezit. 30 seconden nog te gaan. Van het schot. Holkom, kom maar dat schot. Een dreger, die gaat mis. Dan nog 12 seconden te gaan. Gouden foutmuitje en dat tot Ares. Dus 2 vrijworpen voor Landstede Zwolle. En dan maar hopen dat er in elk geval eentje misgaat. Want het verschil is 2 punten. De eerste, die gaat mis. Dat is dus prima. De tweede, gaat ik mis. Dus maar een 12 seconden te gaan. Had Ares genoeg onder 2 punten van in elk geval een verlenging. Holkom, gaat van eigen succes. Gaat naar de basket. Maar hij mist. En deze hier erin maten. De fout wordt weer gauw maken op Zwolle. Het got is nog altijd in 2 punten. Dus als Zwolle nou 2 keer scoort, ja, dan is het eigenlijk 10 uit en oer. 3 seconden dus nog op de scoreklok. En 2 vrije worpen. De eerste gaat erin. En dan is het got 3 punten. En dan kan het nog vol. Nee, nog 3 seconden te gaan. Als deze erin gaat, is het oer. En die gaat erin. En dus is het oer van Ares. Er komt nog een wanhoopskot van Holkom. Maar daar is de buzzer. En Bob Braat gaat de bal mis. En dus is het oer en gaat Landstede Zwolle uiteindelijk naar de finale. Ares wint wel met 82-69. Dan komt 4 puntjes te kwad. Yeah, I'm disappointed, man. I really am. Especially such an easy shot. I mean, if it was a tough shot, then okay. But a layup, you have to make that. There's no excuse for that. So close. Yeah. I didn't even see it. Like, my teammate just told me that it kind of rimmed in. I didn't see how it missed. I just shot it and thought it was in. And yeah. Hoe beleefde u die laatste seconde? Ja, als een beetje rekenen. Hè. Wanneer, wat hebben we nodig? Wat willen we? Het was op een gegeven moment 2 verschil. Dan ben je eigenlijk bezig om gewoon te zorgen dat 3 punten, 2 punten, wie moet die gaan nemen? Dus gewoon rekenen en analyseren. Ja, maar wacht even, want ik zit in mijn radioverslag, ik zit op een putje van mijn stoel, ik word helemaal gek, wat gaat hier gebeuren? En u zit te analyseren? Ja, want dat is mijn werk en jouw werk is om op het puntje van je stoel enthousiast te zijn. En ik doe weer wat anders. Het is wel eens fijn om wat meer emotie te zien. Nee, want het heeft op dat moment geen enkele zin. Ik denk dat ik het beste team kan helpen door niet een cheerleader te zijn, maar een rekenmeester.